Piki. Piki, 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 Piki. En Daisy. Hey Daisy. De binnen krijgt 12 waaltjes geboren. Hey. Krijg je hier wat ik in? Dat zou leuk wezen. Of net, Glendy? Hey. En dan zeg ik krijgt wat. Zal ik even chill letten? Ja, ja. Ik ben heel benijd. Komt het Judith? En dan gaan we Glendy even apart zetten. In deze box. Die we nou aan het maaien zijn binnen. Zet een kleur op, hé. Nummer 3. Ja. Even een arme wetter pakken. Ja, leeft hij? Zo, Daisy. Wat gedaan, Daisy. Wow. Heel bijzonder. Cool, hè? Is blij van haar. Ja. Verrassing. Ja. En ik nog wiet. Wat een prachtig beestje. Hè. Hé, Daisy. Wat gedaan, Daisy. Hé, wat gedaan. Hé. Zo. Dat redden, joh. Jeetje, Mina. Hé, goed gedaan, hé. Oh. Dan moet ik even weer op. Hier dan, hé.
Dus ik denk dat het dan Spidey wordt. Oh, een stukje hoef. Kijk. Ja, daarom ging ik draven, maar ik dacht, mijn sushi die stiet er nog. Ik moet snel wezen. Ja, dat gaat in no time. Maar ik dacht, het wil er haast net uit. Dat vond ik wel even spannend, ja. Spidey. Nou, dat stiet er al. Tot helemaal appen. Dit is wel heel snel. Spidey, je hebt dan is ik echt Ja, het is nou echt Spidey. Spider-Man, Spider-Man. Je bent haast liggen grut. Nou, dorst wel, hè? Goed zo. Nou, treden vallen gewoon, joh, hé. Dit zijn stukjes hoef. Het is echt, het lijkt wel wat eiwit. Zo viel het ook wel wat. Oeh, goed zo. Goh, wat heeft zo'n grote holle. Hé, daarom ziet ze klem. Dit is meer het Batman-logo, hé. Op zijn voorholle. Dus misschien Batman.
Hey, Beesie. Ga maar naar die mem.